Fibele, fobele, fee. Ook al ben ik dan van hout, ik hou van dansen. Hier een schroef en daar een bout, maar hou van dansen. Je hebt een wereld te ontdekken, zoveel nieuwe Plekken, maar het allermeeste hou ik toch van dansen. Gaan wij samen dansen? Is dat een goudmijn of is dat een goudmijn? Mamma mia. Moet jij niet naar die school? Nee hoor, en mijn vader vindt dat helemaal niet erg. Wat een sukkel, kop vol zaagsel. Pap, prieditu. Pap, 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 paradataal. Watatata, prieditu. Applaus, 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 applaus. Ik wil gewoon naar huis, Vee. Naar Geppetto. Je moet me helpen. Dit is Thank you. mijn vader. Grazie.